Verwonderaar Wardo Wonder, bekend van het RTL Telekids-programma Wonderschool, is nu ook te zien in het theater met de magische familieshow Wonderschool Live. Het wonder met de fles en het glas. Knippen de vingers, staat daar het glas en daar de fles. Samen met Wally het wonderkonijn. Abracadabra, simsalabim. Luister jij maar eens goed, Wardootje. Ik ben wie? Wally, het wonderkonijn. Als je wil, dan kan ik best jouw goochelassistent zijn. De Hartendaler. Is dit tijd, ben je klaar voor Wardo de Verwonderaar? En natuurlijk met de hulp van de verwonderaars in de zaal Zou jij me willen helpen? probeert Wardo zijn grootste droom waar te maken. Het wonder om zelf te kunnen vliegen. Hij neemt je mee in de wereld van de onverklaarbare trucs en onvoorstelbare goochelkunsten. Wonderschool Live is een interactieve theatershow vol trucs en illusies die het hele gezin zullen verwonderen. Wacht eens even. De lamp is kapot. Maar verwonderaars, zien jullie wat ik zie? Kijk snel op wonderschoollive.nl voor een theater bij jou in de buurt.